In zijn kast had de olifant een dik boek dat Nooit meer vallen heette. Op een avond, toen hij die dag meer dan zijn gewone aantal keren uit bomen was gevallen, pakte hij dat boek en las erin. Het eerste hoofdstuk heette Altijd vallen. De olifant had dat hoofdstuk vaak gelezen. Er stond precies in hoe hij zelf altijd viel en waarom. Ja, dacht hij, zo gaat het, inderdaad. Het tweede hoofdstuk heette Meestal vallen. Daar was de olifant vaak aan begonnen. Het was een taai hoofdstuk, vond hij. En er stonden dingen in die hij niet begreep. Hij las en keek naar de plaatjes waarop onduidelijke dieren uit onduidelijke bomen vielen. Op sommige plaatjes kon de olifant zien wat zij verkeerd deden. Geen pirouette stond er onder een zo'n plaatje, waarop een dier dat op het nijlpaard leek, ondersteboven en met groot geweld uit de top van de boom viel. Inderdaad, dacht de olifant, terwijl hij dat plaatje nauwkeurig bekeek. Geen pirouette, dat dacht ik ook. Halverwege dat hoofdstuk werd hij moe, wreef over een paar buiten op zijn achterhoofd en bladerde verder. De volgende hoofdstukken heten Nu en dan vallen, Zelden vallen, Vrijwel nooit vallen en Nooit vallen. In dat laatste hoofdstuk ging het vooral over nadenken, zag hij. Onder de plaatjes stond Goed nagedacht of Eerst even nadenken of Nadenken loopt. Ja, dacht de olifant, Nadenken loopt. Hoe kan je nadenken en niet vallen tegelijk? Je kunt toch ook niet slapen en wakker zijn tegelijk? Verzinnen, ja, dat kan ik ook. Verspreid door het boek zag hij tabellen, formules en uitgebreide berekeningen. Hij schudde zijn hoofd erover. Wat heb je daaraan, dacht hij, als je op de top van een boom staat en de hele verte ziet? Hij vroeg zich af of de schrijver van het boek ooit ook maar eens in de kleinste boom was geklommen en een glimp van de verte had opgevangen. Zijn pen, dacht hij schamper, dat is het enige waar hij ooit in is geklommen. Hij nam zich voor zelf ook eens een boek te schrijven. De verte, zou dat heten, met plaatjes hoe de verte eruit zag, vanuit de top van zoveel mogelijk boom. Zachtige bui op zijn achterhoofd verscheen. Een boek over altijd dansen. Toen dacht hij een hele tijd niets meer.